Solidagro is voor de stad Sint-Niklaas een belangrijke partner, aangezien dat in ons heel klimaatbeleid eigenlijk duurzame voeding toch ook een belangrijk onderdeel is, waarvan de impact toch wel onderschat wordt op onze ecologische voetafdruk. Als provincie Oost-Vlaanderen werken wij heel graag samen met Solidagro en met de partners in het zuiden, omwille van het feit dat we dezelfde doelstellingen delen. Dit betekent dat er een andere landbouw moet komen die ook duurzaam is, dat wij hier volop willen op inzetten. Agroecology is really very important in the Philippines because that practice will break away the farmers from the old system of farming, which has very large effect on the farmers as a labor force. We are really thankful that Solid Agro is with having this event on, and also advancing its campaign on agroecology. A partir de la producción agroecológica, nosotros podemos garantizar una alimentación sana para los productores, una alimentación sana para los consumidores y tener familias y comunidades saludables. Y el objetivo que tenemos es que a partir de este enfoque de producción agroecológica, los gobiernos municipales en Bolivia y el gobierno nacional pueda tomar como ejemplos estas experiencias y estos modelos que acompañamos y de esa manera pues masificar esta propuesta de producción agroecológica que es una alternativa de vida finalmente para toda la familia en Bolivia. On a décidé de s'orienter vers l'agroécologie parce que chaque année on voyait que le producteur chaque année pour la même superficie ils dépensaient plus. C'était mieux pour eux de s'orienter vers l'agroécologie parce que ça les rend moins dépendants. We would like sustainability. That's what we are looking forward to. We really encourage this because we also like the environment to be protected. We like the people's health also to be protected from chemicals. We can solve food security of the people because it's being sustained. In deze organisatie werken dus absoluut top. Dus ik zou graag even een applaus willen voor allemaal de medewerkers van Solidagro.